Hoi, ik ben Anouk van MBO MediaWijs en in deze tutorial wil ik wat vertellen over hoe je Mentimode kunt gebruiken. Dit is een nieuwe functionaliteit van Mentimeter die je net wat meer flexibiliteit kan geven terwijl je de Mentimeter presenteert. Dus ik ga je laten zien wat het is en hoe het werkt. De Mentimode is een nieuwe functie in Mentimeter, waarbij je een presentatie vanaf je telefoon kunt bedienen. Nou, waarom zou dat handig kunnen zijn? Twee dingen die ik handig vind daaraan zijn dat je, doordat je vanaf je telefoon kunt doorklikken naar volgende slides of iets kunt aanpassen in de instellingen van je presentatie, hoef je niet bij je laptop te blijven staan voor in de klas, maar kun je rondlopen. Dus je kunt ook achter in de klas gaan staan. Wat misschien een leuke dynamiek kan geven tijdens het lesgeven. Wat ik ook handig vind, is dat je je notities kunt zien. Dus in een presentatie kun je hieronder notities toevoegen. Dus belangrijke punten waar je aan moet denken terwijl je iets uitlegt bijvoorbeeld, wat je niet wilt vergeten. Als je op je laptop presenteert, zie je tijdens het presenteren de notities niet. In de Mentimode zie je de notities onder je slide op je telefoon staan. Dus die heb je dan altijd bij je. Vind ik zelf handig. Nou, hoe werkt de Mentimode? Als je helemaal klaar bent om je les te gaan geven, klik je op je laptop de presentatie open met present. Dus dat is eigenlijk zoals altijd. Nadat ik op mijn laptop de presentatie heb opengezet, log ik op mijn telefoon in bij Mentimeter.com met dezelfde accountgegevens als waarmee ik ben ingelogd op de laptop. En vervolgens ga ik naar de presentatie, les in Mentimeter maken, en klik ik op die drie puntjes daarnaast. Dan zie je als tweede optie, onder present, onder de blauwe balk, zie je Open Mentimode. En dan kom ik in het scherm. En hiermee kan ik dus de presentatie bedienen. Door op de blauwe knop te drukken met het pijltje kan ik door de presentatie heen bewegen. En het menuutje hieronder met More, meer opties, kan ik gebruiken om instellingen te wijzigen. Voor het filmpje ga ik dit even laten zien hoe het eruit ziet op mijn laptop. Dus wat jullie nu op het scherm zien, is hetzelfde wat je dus op je telefoon te zien krijgt. Je ziet hier de pijltjes waarmee je dus door de presentatie heen kunt klikken op je telefoon. Bij de videoslide krijg je ook een knop Play Video. En hieronder, als je notities hebt geschreven, staan de notities dus hier. Dus die kun je dus op je telefoon lezen. De Q&A is een bepaalde vraagtype die je kunt invoegen in je Mentimeter presentatie. En dan zie je hier de vragen die binnenkomen. En hier rechts, dit is dus wat je ziet als je op je telefoon klikt op het knopje More, dus meer, krijg je deze opties om je presentatie, terwijl je presenteert vanaf je telefoon, dus nog aan te passen. Je kunt er bijvoorbeeld voor kiezen om de resultaten aan of uit te zetten, zodat studenten wel of niet antwoorden van anderen kunnen zien. Je kunt ervoor kiezen om het stemmen te sluiten. Je kunt wel of niet de code en de QR-code de hele tijd laten zien. Of misschien wil je die na de eerste slide eraf halen. Je kunt instellen dat studenten opmerkingen kunnen achterlaten of niet. Maar dat kun je dus allemaal bedienen vanaf je telefoon. Waardoor je heel veel flexibiliteit hebt tijdens het presenteren. En je kunt dus je notities zien terwijl je praat. Veel plezier met de Mentimode!